Oh, she can't wait for what I can give. She knows what I am, but she won't believe me. Is it all okay? Will I come up to like this? I can't believe it. It's always like this, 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 like this. Wat vies er nou van om op gemeentehuis te werken? Ja, wel leuk. Wel leuk. Wel leuk. En wat doe je hier al hier? Ja, soms even thee drinken. Zo thee drinken. Muziek luisteren. Afwasje. En soms ook de bediening. Bediening doe ik ook. En waarom is het zo leuk om hier te werken? Ja, dat is mijn dagbesteding. Dit ziet er ingewikkeld uit. Ja, Wat ben je ontwan? ik ben met de administratie bezig. En ik doe ook elke tongetje. Ik werk hier 2 dagen in de week en elke tongetje ben ik de bonds aan het invoeren. Dat doen we boodschap voor in de winkel en dan maak ik het invoeren. Dan vreeg we elke keer een bondje en dan maak ik het invoeren in de computer. We doen catering, wij hebben plezier in ons werk. Ja, volgens En gewoon de gezelligheid, de sfeer, de mensen komen eten. Mensen krijgen aandacht van ons en wij krijgen aandacht van hun. Dat is voor mij ook heel belangrijk. Nou, ik ben wel eens aan het bivelen hier. Ik was de haakballetjes kleren, ik maak champignons kleren. En ik frituur altijd even. Wat frituur is het? Kroketjes, hamburgers, bamiskijven, kikasticks. En kist door de burgemeester nou echt? Ja, ik zie hem hier wel eens, maar ik zei hem wel eens daar, maar echt van spreken, nee. En wat voor vette hap lust de burgemeester? Een lumpia. Dag burgemeester. Ik kom jouw ketting nog halen. Ja, goedemorgen Gerke. Goedemorgen. Nou, dan ben ik hier Blierpaai. Heb ik wat volgende week weer een visite bij meisjes die 60 jaar trouw binnen. Ja. Dus dan moet ik het weer wat mooi poetsen. Dan zal ik dat aanstaan voor jou doen. Geweldig Gerke. Alsjeblieft. Hier is hij. Dank u wel. Oké. Ik doe heel bijzonder werk voor de burgemeester. En wat ik doe, dat is liefdeswerk. En wat vindt de burgemeester ervan? Ik vind het geweldig. Doet ik, je kwam, ik heb dat ik al van die voorganger. En hier, ik had nog nooit een collega gehad die een had die aparte ketting voor hem poest. Als er bijvoorbeeld bijzondere feesten binnen, Koningsdag of andere dingen, dan moet dat ketting poetst worden. Dan moet de burgemeester omgaan, dan moet het was geen wezen. Ah, Gerke, daar is je alweer. Hier is jouw ketting. Oh, wat Poets zag hem er weer mooi uit. Alsjeblieft. En krijg je zo een keer, 2 keer poetst. Ja. Aan beide kanten. Ja. Nou, hij zag er geweldig uit.